Waar vandaan? Van Amsterdam. Ja, en van de Herengracht. De Herengracht. Ja. De Herengracht is niet te bereiden? Nee, niks in Noord-Holland volgens mij. Dus we zijn hierheen gekomen. En? Heerlijk geschaatst, maar het is nu echt koud. We hebben 3 uur geschaatst en ik ga nu lekker naar de auto. Ja, na 3 uur in de wind is het toch wel te fris. Ja. Maar mooi ijs, lekker glad. En mooie omgeving. In het midden van het land is het nog niet zo goed, hè? Nee. Dus nee, maar hier is het fantastisch. Heel mooi. Lekker windje erbij, hè? Ja. Als je het in de rug Kun je hebt. wel zeggen, ja. Als je het in de rug hebt, ja. Dus je moet echt helemaal vanuit Den Haag hier naartoe rijden om een beetje fatsoenlijk ijs te hebben. Ja, want er is nu geen ijs bij ons in de buurt waar je een beetje fatsoenlijk kan rondrijden. En dat hebben we ervoor over, hè? Noord-Holland zelf is slecht te schaatsen. Daar is veel water wat nog niet dicht is. En veel van het zachte sneeuwijs. Nou, daar hak je doorheen. Dus ja, er moest hier gewoon geschaatst worden waar mooi ijs ligt. Hier in Jennewaard. Zo heet het, ja. Wij komen hier al 7 jaar. En we gaan ook vaak naar Marken, de Gouwzee. Daar ken het nou niet, want er is helemaal geen ijs, er is niks. Nou zit ik verkeerd. Ik doe dit nou 20 jaar. Maar ik ben een oude lul van 73 en het wordt nou wel wat moeilijker hoor. Ja? Ja. Je krijgt last van de kou, de spieren willen niet meer. Jazeker.